Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Zelensky heeft eindelijk toegegeven dat Oekraïne delen van Rusland bevrijd heeft. Ze waren daar ongelooflijk stil over, maar hij heeft in ieder geval dat deel toegegeven. Wat het doel van de actie is, ja, dat blijft nog steeds geheim. En dat is een goede zaak, want ook de Russen moeten er naar gissen. En ja, dat is heel lastig voor ze. Van wat is nu eigenlijk het doel van deze actie? We gaan even naar de Deep State Map. De actie is hier gaande, dat is bij Sumy. En we zien hier de actie bij Kharkiv. En ja, het lijkt er dan toch wel op dat een deel van deze actie is om hier troepen weg te trekken, maar ook om dus troepen uit de rest van Oekraïne weg te trekken. Rusland heeft al zijn gevechtssoldaten in Oekraïne liggen. En dat betekent dus een enorme concentratie van troepen, Russische troepen in Oekraïne. Door nu de gevechten naar Rusland te brengen, ja, wordt dat wat makkelijker voor Oekraïne, omdat die Russen dan ook moeten spreiden. Ik heb al eerder aangegeven, Oekraïne moet haar soldaten letterlijk van hier bij Wit-Rusland tot hier en dan helemaal hier. Daar moet Oekraïne zijn soldaten houden om er zeker van te zijn dat die Russen niet stiekem ergens binnenvallen. De Russen ondertussen die blijven gewoon gezellig alleen maar hier liggen. Dit deeltje. Ja, dat betekent dus dat die Russen wel kunnen concentreren en die Oekraïners niet. Door nu de Russen te dwingen om ook hier naartoe te gaan, dit deel, zal het voor Rusland moeilijker worden om zijn soldaten te concentreren. Wat gaat er gebeuren? Ze kunnen niet anders, die Russen, want dit kunnen ze niet laten blijven. Ze moeten wel gevechtssoldaten wegtrekken. Dan zullen ze eerst proberen de reserves, maar dat is niet voldoende. Die reserves zijn vaak niet de beste soldaten, maar ook niet met het beste materieel, want dat heb je aan het front. Dus de Russen zullen dus delen van het front moeten gaan cannibaliseren om dus soldaten de middelen te geven om hier wat aan te doen. En ja, de middelen, dat is dus ook al een probleem voor Rusland, want die zijn ook steeds schaarser aan het worden. Dus deze actie van Oekraïne komt voor Rusland op een ongelooflijk moeilijk moment, want ze willen doorzetten hier in het oosten. Dat is de bedoeling van, nou, we willen die doorbraak. Dat lukt ze maar niet. Het lukt ze maar hooguit om iedere dag een veld te veroveren. En dan komt nu dit. Ja, dan kan je wel nagaan wat de volgende actie gaat zijn. Want als Rusland hier troepen gaat wegtrekken, dan ontstaan er hier relatief zwaktes. En ik kan me niet anders indenken dat Oekraïne zwaktes die hier ontstaat gaan uitnutten. Dat ze daar toch gaan zeggen van oké, nu hebben wij een kans. Want Oekraïne wil het eigen land terug. Ja, waar gaat het dan gebeuren? Ja, er is naar gissen. Ik heb er al veel video's over gemaakt wat ik denk wat de snelste weg is naar het einde van deze oorlog. En wat mij betreft is dat deze route. Dus ik zal hem eventjes hier tekenen. Deze route, zo hier, dit is de snelste weg voor Oekraïne om de oorlog te winnen. Ja, hoe kan je dan het beste doen? Je ziet hier ligt een concentratie van Russen. Ja, dat zou dan wat mij betreft zijn door hier in te vallen. En dus in feite hier een front te openen en van daaruit verder te gaan. Waarom hier dit deel? Dit is het stukje van Oekraïne wat bezet is, wat door Rusland het slechtste voorzien kan worden van logistieke spullen. Dus de vrachtwagens, de treinen, die komen daar het slechtst. Dus munitie, tanks, gevechtsvoertuigen, soldaten, die zijn hier het moeilijkst aan te voeren. Dus uiteindelijk denk ik dat die oorlog hier beslist moet gaan worden. Waarom dan toch dit? Ja, wat ik al zei, het is toch de Russen verzwakken in Oekraïne. En dat ga je niet doen door er keihard op in te slaan. Dat heb ik gisteren laten zien met de hamers. Dat moet je doen door slimmer te zijn en de Russen aan te vallen daar waar ze zwak zijn. En vervolgens te zorgen dat ze op plekken waar ze nu sterk zijn straks zwak worden. Dit is Sun Tzu. Dat is die Chinese generaal waarover een boekje is geschreven. Die dus ja, zijn strategieën op papier heeft gezet. Of anderen hebben dat gedaan, dat weten we niet. Het is al lang geleden. Maar dat was een briljante strateeg die dus de zwaktes en de sterktes van zijn tegenstanders wist uit te nutten.
Als je dat boekje nog niet hebt, ik kan het je aanraden om dat te kopen. Het is echt wat dat betreft een prachtig boekje over militaire strategie. Wat doe je wel, wat doe je niet, hoe doe je het slim. Oekraïne past dat toe. Dat maakt dat ik het zo ongelooflijk interessant vind. Want deze actie is ook puur een Sun Tzu actie. En ja, briljant en ook goed uitgevoerd, dat moet ik wel zeggen. De Oekraïners hebben daar een hele goede samenwerking tussen de verschillende eenheden voor elkaar gekregen, waardoor de Russen gestoord werden met communicatie. Die konden niet meer communiceren. En vervolgens werden de drones vooruitgestuurd. En toen de Russen daarmee bezig waren, zijn de snelle infanterievoertuigen naar voren gereden en hebben de zaak opengebroken. Zo moet je dat doen. Dat is al geprobeerd hier bij Kharkiv door de Oekraïners op kleine schaal. En ja, nu is het dus hier op grote schaal en het is gelukt. Ik kan me niet indenken dat dit alleen maar door Oekraïne is verzonnen. Ik denk dat hier de NAVO ook wel achter zit en met name de Verenigde Staten, de strategen. Maar het is ook wel briljant uitgevoerd door Oekraïne, dat mag wel gezegd worden. Ja, Rusland moet daar dan iets tegenover stellen en de vraag is nog altijd, wat doen ze dan? En terroristische dreiging, wetgeving uitbrengen voor hier wat regio's, dat heeft niet zo heel veel zin, denk ik. Maar dat doet Rusland nu wel. Ze brengen al wel soldaten daar naartoe, de reserves, maar de vraag is, waar ga je die dan opstellen en gaat daar Oekraïne niet ook mee spelen? We weten nog steeds niet hoe diep Oekraïne in Rusland is doorgestoten. Sommigen zeggen dat ze al vlak bij Koersk zijn. Ik weet niet of het vlak bij Koersk is. Maar Koersk heeft vannacht wel nodige inslagen gehad van of het drones of artillerie was, dat weet ik niet. Maar er zijn behoorlijk wat ontploffingen in Koersk geweest en in de omgeving van Koersk. Dus in die zin wordt de bevolking daar wel gestimuleerd om te gaan vluchten. Want wat ik gisteren ook al heb gezegd, ik denk dat het een van de doelen van Oekraïne zou kunnen zijn om de bevolking van Koersk te laten vluchten richting de rest van Rusland, zodat Rusland zelf ook een vluchtelingenprobleem krijgt. Dat vergt veel moeite en kosten, maar ook dat die vluchtelingen in de rest van Rusland gaan vertellen wat er echt gaande is. Want dat is dus nu het probleem in Rusland. De Russen denken dat de Oekraïners deze oorlog zijn begonnen en dat ze bevrijd moesten worden van de nazi's. En dat is die waanzin, dat is wat 2,5 jaar lang aan de Russen is gevoed. En ja, die vinden dat allemaal prima en die zijn het maar gaan geloven, want ze hadden geen alternatief. En dat alternatief komt als er heel veel vluchtelingen de rest van Rusland in gaan trekken. En daarvoor moet Koersk en Belgorod mogelijk toch ontvolkt worden door die bevolking zelf te laten vluchten. Ik weet niet of het nou zinvol is om die steden te gaan bezetten, maar als die bevolking vlucht is dat voor Oekraïne een winst. Dus ik denk dat dat een van de doelen kan zijn om dat voor elkaar te krijgen. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Door je abonnement wordt de video sneller gevonden door het algoritme van YouTube en wordt er dus meer naar gekeken. Dus abonneer je, geef ook die duim. Dat helpt om die video beter gezien te laten worden. En ik maak hem om gezien te laten worden. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!